beetje in die knieën. Om het niet gebied. Want tussen zien dat ze niks aan. Want dat is lekker. Dat is lekker. Met de handen van even op. En de kiepert, het zitten in de heupen. Gewoon hoeka. En shaka. Dus hoeka. En shaka. Nu is het belangrijk hier. En heel belangrijk. Dat ze niet de vloed terugtrekken. Ja. Dus voor de zekerheid doen van. Hoeka. Ja.